is het belangrijk om het redden, want dat vind ik wel mooi om dat te zien. Ja, nee, zeker. Ja, absoluut. En als je nou de wateromstandigheden is fantastisch. En nou ja, dus ja, dat ik ook voor de meeste ben. Echt absoluut een van de hoogtepunten van deze weekend. Want als ik dan al naar links show, hier een nieuw Rutte Vietnam helikopter. Zo